Goeiedag. Goeie. Wat ben jou aan het doen? Ik ben nog aan het sleutelen om mijn uitlaat, want die lekt de hele tijd. Dus die probeer ik nou luchtdicht te krijgen. En wat zal je doen? Ik heb er een nieuwe parkingje tussen zetten en nou heb ik er een nieuwe parking tussen en nou zet ik me in mijn kolen. En ook is deze hele auto zelf wel ontpakken. Ja, ik kan wel wat onderhouden en wat. Wat zal je nog meer die in een auto? Ik ga er nog een luchtfilter op zetten, dus de motor maakt al wat meer geluid. Nou klinkt hij wat sportiever omdat hij net luchtdicht is, maar En dit is toch mooi? ja. Maar als hij direct luchtdicht is, dan is hij wel een stuk stiller. Nou juist vooral uit midden waar kom ik. Vind ik leuk. En wat ik opvalt, is achter die, de candy. De zoekspinwijn die is van mijn vrienden. Maar wij reizen daar immers thuis, maar je hebt er al Friesland wat heen. De verkepen zoekerspin. Ja. En we hebben ook nog een bennensweefmol. Dus, maar die zit nou in de loods, dus En dan heb ik nog werk. ja. We werken bij de BM-partij. En wat betekent deze auto voor jou? Dit is gewoon een hobby en daar rijd ik dan dagelijks wel mee. Hoe oud is Sux? Hij is van jontje en jontig. En ja, wat ik er zo bijzonder aan vind, ben vooral de koplampen. En ik vind hem verder gewoon heel mooi. Het reed lekker, het reed mooi sportief. Ja, ik vind het vooral mooi sportief rijden. Het reed heel mooi en blijft leuk op de dik. Wat wil jij maar van het werk? Nee, dat is best. Succes met u uitlaat. Ja. Nou, fijn dag.